Mijn naam is Maarten Eddes, ik ben oud-voorzitter van de stichting Sobibor. Het is nu 5 jaar geleden dat Jules Schelvis is overleden. Ik heb Jules via de stichting leren kennen. Met zijn onderzoek, zijn verhalen, concert, natuurlijk de oprichting van de stichting Sobibor, heeft hij Sobibor weer helemaal op de kaart gezet. Opdat wij niet vergeten. Jules is voor mij persoonlijk een groot voorbeeld geweest. En wat hij mij persoonlijk geleerd heeft, is dat je bij onrecht je stem moet verheffen en moet doorzetten. Daarnaast is het belangrijk dat we zijn en ook ons eigen verhaal doorvertellen aan de volgende generaties en herdenken. Op 1 juni 1943 vertrekt het 14e transport vanuit Westerbork naar Sobibor met 3006 Joden, waarvan alleen Jules Schelvis het transport overleeft. Ik sta hier in de Nieuwe Kerkstraat in Amsterdam. Verderop in de straat, op nummer 103, op 3 hoog, woonde Jules met zijn jonge vrouw Rachel en schoonfamilie, die met zijn allen op dit transport naar Sobibor zaten. Zo'n 20 huizen verderop, hier bij nummer 147, waarvoor ik sta, op de tweede verdieping, woonde mijn overgrootmoeder, Anna Muller-Schop. Zij zat in hetzelfde transport als Jules en zijn schoonfamilie en is bij aankomst in Sobibor gelijk bij aankomst vermoord. Zij werd 55 jaar. We hebben voor haar een herdenkingssteen in Sobibor laten leggen. Mijn grootouders hebben een ansichtkaart van haar, een afscheidsansichtkaart van haar ontvangen. En die ga ik nu voorlezen. Tussen Amersfoort en Zwolle, 26 mei 1943. Lieve kinderen, ik zit in de trein naar Westerbork. Nu is Amsterdam Judenrein. Ik maak mij nu bezorgd hoe het met jullie zal gaan. Zullen wij elkaar ooit nog terugzien? Dit hoop ik maar steeds. Gelukkig was alles klaar. Om 1 uur hebben ze me uit huis gehaald. Ik zat nog een bord havermout te eten. Lieve kinderen, God laat jullie gezond, ook mijn lieve Dick en Annette. Annette is mijn moeder. Wat hebben ze toch met ons gedaan? Als de vergelding maar gauw komt. Van Pim en Jo zal ik nu ook niets meer horen. Kinderen, sterkte. Moeder moet dat nu ook doen. Groet al jullie bekenden van mij en hoop dat ze ook nog terug te zien zijn. Lieve kinderen, mijn zegen begeleidt jullie op jullie weg. God laat jullie gezond. Dag lieve schatten, in gedachten gekust. En overleven wij het niet, dan zullen wij gewroken worden. Mijn gedachten zijn bij jullie. Blijf gezond en sterkte. Dag lieve schatten.